Ouderenzorg enorm in de knel door overwerkt personeel. Het gaat om het hoogste aantal ziekmeldingen in 20 jaar tijd. En verder in deze Zeeland nu. Explosie op woonwagenkamp. En Pompidou is al 27 jaar. Goedenavond. Werkgevers in de zorg zijn volop bezig met het zo gezond mogelijk houden van hun medewerkers. Ze moeten ook wel, want na 2 jaar coronazorg is er sprake van een zeer hoog verzuim en ook langdurige uitval, met alle gevolgen van dien voor het personeel dat nog wel aan het bed staat. Blijkt uit verhalen van zorgmedewerkers die Omroep Zeeland heeft gesproken. Dat is mijn redding, dat ik maar 16 uur werk. Als ik er 32 had gewerkt, had ik al lang thuis gezeten. Dat zie ik volop om me heen. Collega's die met bosjes uitvallen. Het zijn echt niet alleen de oudjes hoor. Nee, ook de jonge meiden die nog in opleiding zijn. Overdag stage lopen in het ziekenhuis en dan nog een avonddienst komen draaien. Totdat ze zich ziek melden omdat het te veel is. Ja, zorgverslaggever Marieke Kerklaan. Ja, Marieke, wie hoorden we hier nou? Ja, dit zijn zorgmedewerkers die ik uitgebreid heb gesproken, maar hun verhaal eigenlijk niet op camera willen doen uit de zekere loyaliteit richting werkgever en richting collega's. Maar feit is dat het ziekteverzuim op dit moment ongekend hoog is. Het ergste in 20 jaar tijd eigenlijk. En dat betekent veel meer zorg op minder schouders. Ja, en dat heeft natuurlijk allerlei gevolgen voor het personeel dat nog wel aan het bed staat. Ja, het personeel, maar ja, werkgevers in de zorg zien dit natuurlijk ook. Wat kunnen zij doen? Nou, zij hebben nu ook een focus om die mensen die nog overeind staan, die dus aan dat bed staan, om die zo gezond en vitaal mogelijk te houden. Zorggroep Ter Wil in Goes heeft bijvoorbeeld sinds kort een leefstijlcoach in dienst. Zullen we daar weer plaatsnemen? Ja, prima. Vrouwtje Hettinga is sinds kort leefstijlcoach bij Zorggroep Ter Wil in Goes. Ze probeert de oudere zorgmedewerkers zo goed mogelijk te helpen op allerlei gebieden die met gezondheid te maken hebben. Het kan zijn, ik wil gezonder eten, hoe pak ik dat aan? Of ik wil meer bewegen in mijn dagelijks leven, beter slapen. Of stress. Stress is ook echt een thema waar we mee aan de slag kunnen. Bijvoorbeeld door de veerkracht te vergroten van iemand. Of te kijken van hoe zit je werk-privé-balans. Dus ja, wat dat betreft kan het heel breed zijn. Maar ja, die thema's hebben ook allemaal invloed op elkaar. Dus eigenlijk pak ik al die thema's wel mee in een coachtraject. Vrouwtje begeleidt medewerkers individueel, maar is ook bezig met grootschalige initiatieven. Zoals gratis vers fruit in de kantine en gratis fitness voor alle medewerkers. Ze hoopt dat er hier, naast de ouderen, ook medewerkers te vinden zijn in hun pauzes en vrije uurtjes. Maar ze hoopt bovenal dat de zorgmedewerkers haar weten te vinden. Er ook gebruik van maken als ze denken van er wringt hier iets en ik wil ergens iets mee, maar ik weet niet zo goed hoe ik dat moet aanpakken. Dat ze weten, er is iemand die mij daarbij kan helpen. Dus dat ze het werk gewoon goed aan kunnen en met plezier kunnen doen en goede zorg voor onze cliënten kunnen leveren ook. Ja, Marieke, allemaal een fruithapje tussen de middag en dan komt het wel in orde. Maar even serieus, zo'n leefstijlcoach, ja, dat is natuurlijk niet de oplossing, hè? Nee, het gaat natuurlijk om allerlei factoren zelf, samen bij elkaar. Maar wat denk ik wel heel belangrijk is dat die focus niet alleen op de werving van nieuw personeel is, maar ook inderdaad van hoe houden we ons huidige personeel zo gezond mogelijk, zo vitaal mogelijk. En dat is ook nodig, want die vergrijzing die wordt alleen maar groter en die druk op de zorg dus ook. Dus dat er aandacht voor is, lijkt me alleen maar een goede zaak. Marieke Kerklaan, dankjewel. In een woonwagen aan de Klaphekkenweg in Goes is vanochtend in alle vroegte een explosief ontploft. Daarbij raakte niemand gewond. De ontploffing was rond 4:15 vanochtend. De politie vermoedt opzet. In de woonwagen waren op dat moment de bewoonster, haar partner en kinderen aanwezig. En na de klap hing de woonwagen vol rook. De bewoonster dacht dat er brand was en ging snel met haar partner en kinderen naar buiten. Ook een auto bij het woonwagenkamp is opgeblazen. De bewoonster van de woonwagen heeft aangifte gedaan van poging tot doodslag. De politie heeft een tweede verdachte aangehouden voor een ernstige mishandeling in Vlissingen afgelopen vrijdag. Bij die mishandeling is een 46-jarige man bewusteloos geslagen. De verdachte die nu is aangehouden is een 19-jarige man. Eerder is al een 20-jarige verdachte gearresteerd. Het slachtoffer werd door een groepje van 4 mannen in elkaar geslagen in de Van Dishoekstraat. De 4 gingen er daarna op 2 scooters vandoor. Omstanders hebben de bewusteloze man geholpen en daarna ook een ambulance gebeld.
Alle 8 Zeeuwse restaurants die 1 of meer Michelinsterren hadden, behouden die. Er verandert dit jaar dus niks, kregen ze vandaag te horen bij de uitreiking van de Michelinsterren in Amsterdam. Restaurant Morie in Koudekerke stond op de nominatie om een groene ster te krijgen, maar kreeg hem niet. Zo'n groene ster is voor restaurants die zich richten op duurzaamheid met bijvoorbeeld producten uit eigen tuin. De 8 Zeeuwse restaurants hebben samen in totaal 12 sterren. Restaurant Interscaldus in Kruiningen heeft er al jaren 3. Pure Sea in Katzandbad en de Kromme Watergang in Slijkplaats staan nog steeds op 2 sterren. En daarnaast hebben nog 5 restaurants in Zeeland 1 ster. En ook dat blijft dus het komende jaar zo. Hey Pompidou, hallo. Wat is dat knap kind? Hey, wat is dat mooi meisje? Groot feest bij kattenopvang Kattenkus in Sluiskil, want Poes Pompidou is gisteren maar liefst 27 jaar oud geworden. En dat is bijzonder, want gemiddeld worden katten zo'n 14 jaar. Lekker slagroom eten, lekker uitgeslapen. Hé? Alles wat dat een oude poes maar kan wensen. Nou, dan komt de maaltijd voor Pompidou. Pompidou. Oh, kijk eens. Oh, lekker. Kom maar. Dus volgens mij wordt ze hier wel enorm verwend. Ja, ze worden allemaal enorm verwend. Ja. De bussen met slagroom die vliegen erdoor, maar dat moet maar niet zijn. Maar slagroom voor een kat, is dat wel een goed idee? Ah, nee, op de zondag. En dat is een billetje tonijn en zo, dat krijgen ze wel hoor. Ze worden wel lekker verwend. Maar nu is natuurlijk de grote vraag, is Pompidou de oudste van Nederland en misschien wel van de wereld? Die vraag kan ik niet beantwoorden, want dat weten we zelf niet. Maar ze is natuurlijk wel op een hele grote, hoge leeftijd. Pompidou, zijn er nog meer collega's of nog ouderen? Huh? Dat moeten we uitvinden dan. Ja, dus dat is op dit moment de vraag natuurlijk. Weet u of Pompidou dus nu echt de oudste kat is in Nederland of zelfs in de wereld? Meld het bij Stichting Kattenkus. De bezoekers van de Soos in Oostburg zijn boos, want voor de 3e keer in 8 jaar tijd moeten ze verhuizen. Dit keer moet de Soos wijken voor leerlingen van Oekraïense vluchtelingen die les krijgen in de drieklank. Een gebouw vlak naast het ziekenhuis is nu door de gemeente aangewezen als nieuwe locatie. Maar die nieuwe plek zien de ouderen totaal niet zitten. Ja, dat is gewoon een slechte zaak voor ons. Nu gaan er weer oudere mensen achter de geraniums geraken. En het is de bedoeling dat ze er van achter komen. Ik maak me heel veel zorgen. Het is de zoveelste verhuizing voor de Soos. Dit keer moeten de ouderen wijken voor kinderen van Oekraïense vluchtelingen die les gaan krijgen in de drieklank. Een gebouw bij het ziekenhuis is door de gemeente aangewezen als nieuwe locatie. Maar daar voelen de ouderen weinig voor. Het is voor die mensen bij de latertje gemiddeld 75, 80, 82 jaar. En als ze dan van deze kant van Moelbrug naar daar moeten gaan bij de latertje, is niet te doen. Maar er is wel een bushalte om de hoek. Een bushalte, maar dat zijn mensen die hebben het zo breed niet. Hè? Er gaan geen mensen in een taxi stappen en ook nemen hier een bus. Dan ben ze aan tijd gebonden en dan moeten ze op tijd weg. Hey, want er zijn er die komen hier 2 dagen in de week naartoe. Iedere keer dat bedrag moeten betalen en dergelijke. Dat is niet te doen. Nou, dat is voor die mensen dat is gewoon niet haalbaar. Dat kan niet. Ik ga niet veel zeggen, maar ik denk dat er 40% van de leden gaat afzeggen aan McDonald's toe. Naar de Soos gaan, dat voelt als thuiskomen voor de ouderen. Nou, dat is toch belangrijk voor het sociale gebeuren. Ik ben een Belg en ik ben in Schoondijk gaan wonen. En eigenlijk leer je zo de mensen kennen. Als je in je huis blijft hangen, als je pensioneert, want ik ben gepensioneerd. Ja, zo leer ik de mensen kennen van de dingen. En leer je ook weer andere takken waar je naartoe kunt om in de vrije tijd te doen. En wij biljarten hier, kaarten en de koersbal ook. Dus dat is 4 dagen ben ik hier bezig. Net de vrijdag dan moet ik mijn eigen huisje clean. U bent er maar druk mee. Ja, maar dat geeft niet. Bezig zijn. En de gemeente Sluis laat in een reactie weten dat alle stappen rondom de huisvesting van de oudere Soos steeds goed worden overlegd met de mensen achter de Soos.
Aan zee was het vanmiddag best wel zonnig, maar landinwaarts was het bewolkter. En uit die wolken viel af en toe een beetje regen. De komende dagen blijft het wisselend. Het wordt wel tegen het Pinksterweekend aan, wordt het wel wat warmer en ook wat zonniger. En tot zover deze Zeeland Nu. Straks nog weerman Jules Gernaert met het uitgebreidere weerbericht. En voor nu nog een fijne maandagavond en tot morgen.